we zijn nog steeds in. We zijn in Eelenhuizen. En naast mij zit, waar ben je al? Hendrik van der Wal. Hendrik van der Wal. Ja, voorzitter van het Belang. De voorzitter van het Dwarfsbelang. Is die vrouw die maakt de kranten? Nou, je maakt gewoon een familiebedrijf hier voor de sociale gebeuren. Wij doen heel wat voor het dorp. Nou, wat leuk. Ja. Maar hoe weet het met het parkeerbeheer? Het parkeerbeheer is heel goed hier. En heb je wat podcasts verkocht? Heel soort, meer dan vorig jaar. Hoeveel weten we nog net, maar dat vertellen we morgen hier. Nou ja, ik weet hier nog net jaren weg. Oh. Maar ik vind het goed zo zielig wat ik nou toen Sjoen had boeken. Hier het mooiste. Mooi, geweldig. Dat vind ik heel mooi weer. Het is echt weer. Ja, mooie weer hier. En weer prachtig ding. Ja, droog, trek. En nou ja, het had even wat spetter. En even rond. Stil het er net te volgen. Maakt het er niks uit, joh. Ik bedoel, hallo, we zijn boeten. Ja, ja, we zitten net in de hoort. De weer in vol wie. Maar we gaan hier nog feest, toch? Ja, we hebben nog lekker pauzemuziek. Daarnaast hebben we de prijsbedrekking. In de Jurk? Ja. En mij wil ik gewoon bijwezen? Ja, dan mag je mij ooit bijwezen. Nou, wat leuk, dat ken je wel. En eigenlijk is hier een mooie bokaal, dat is een hele huis. Je ziet het podium. Ja. Het podium. Maar die moet ik zeker in even filmen. Ja, tuurlijk. Oh, dat doen we even zo. Oh nee, dat wil net zo. Nou, die film ik daar zijn. Je mag uitrekenen onder de dagwinnaar van Eelenhuizen. Die wordt oh, dit is Jenny Woord. Ja. Nou, wat Jenny gek. Woord krijgt die bokaal van Eelenhuizen. En die mag ik uitrekenen als naam dorp van Eelenhuizen. Die mag jou uitrekenen? Ja. Ken ik dit een soort miswezen, nice joh? Wat zei je? Ken ik dit een soort miswezen, ja, ik kan het proberen. En dat vraag ik aan jou. Oh. Vind je het? Ja, natuurlijk wel. Ik zei van, nou, gefeliciteerd. Oh, zo. Ik kan het proberen, ja, natuurlijk. Ja? Nou, wie zult het? Ja. Maar het is hier in ieder geval ontzettend gezellig. Ja. En we kunnen hier gewoon rennen, ja. Dus dat is ook makkelijk. Het is nog zonschijn en heel lekker. Dus kom maar, ja, maar even deze kant uit, dan komt het wel even goed. Nou, die bedankt. Oké.